In de vorige PACE videotutorials hebben we gezien hoe je kunt navigeren, zoeken, filteren en sorteren. Daarna zijn we aan de slag gegaan om zelf gegevens in te voeren en te bewerken. Daarbij kwamen de onderwerpen autorisatie en gegevensvalidatie aan bod. In deze PACE videotutorial gaan we het iets groter aanpakken. We gaan bewerkingen bekijken, waarmee je meerdere rijen tegelijk kunt invoeren, bewerken of verwijderen. In onze projecten wordt samengewerkt met meerdere partijen. Veel van deze partijen dragen informatie aan, die we willen opnemen in de PACE database. Voor het op gestandaardiseerde en reguliere basis uitwisselen van gegevens, hebben we gegevensuitwisselingsbladen. Deze worden niet in deze PACE videotutorial besproken. Voor ad hoc en eenmalige vormen van uitwisseling is het kopiëren en plakken van gegevens de beste methode. We hebben als voorbeeld deze Excel-sheet met de apparatuur in systeem 800. Deze apparaten willen we opnemen in de PACE database. We kopiëren daartoe alle informatie zonder de kolomkoppen naar het klembord. In PACE kunnen we een gegevensblad gebruiken voor het kopiëren en plakken van gegevens. Deze gegevens kunnen afkomstig zijn uit andere PACE-projecten, andere systemen, maar dus ook uit andere programma's zoals Microsoft Excel. De restricties ten aanzien van autorisatie en gegevensvalidatie zijn onverminderd van toepassing bij het plakken van gegevens. Daarnaast zijn er nog twee belangrijke randvoorwaarden. Ten eerste is het belangrijk om te begrijpen dat de gegevens die in een gegevensblad worden geplakt, niet buiten het bereik van de betreffende folder mogen liggen. Bijvoorbeeld, je kunt geen apparaten in systeem 800 plakken via het gegevensblad met apparaten in systeem 700. Daarom gaan we naar de folder met apparaten in systeem 800. Ten tweede, de kolomvolgorde van de bronselectie moet overeenkomen met de kolomvolgorde van de doelselectie. In een vorige PACE videotutorial hebben we al laten zien hoe je de kolomvolgorde van een gegevensblad naar je hand kunt zetten. We schuiven de kolommen met de apparaatnaam en met de locatie naar de juiste positie, in overeenstemming met het Excel-bestand. We willen de bestaande regels in het gegevensblad niet veranderen, daarom selecteren we alleen de nieuwe regel onderaan het blad. We vinden het plakcommando in de ribben, het snelmenu van de navigator en het snelmenu op het rijselectievlak, en uiteraard werken ook de sneltoetsen Ctrl-C en Ctrl-V. Je kan een plakactie achteraf niet ongedaan maken. En eigenlijk geldt dat voor alle bulkbewerkingen die je kunt uitvoeren. Goed opletten dus. De plakactie is geslaagd. We willen nog even laten zien wat er gebeurt als bij het plakken problemen optreden ten aanzien van autorisatie of gegevensvalidatie. We plakken simpelweg dezelfde gegevens een tweede maal in hetzelfde gegevensblad. We mogen verwachten dat iedere regel een foutmelding oplevert omdat het betreffende apparaat al bestaat. De eerste regel geeft inderdaad een foutmelding. Als we op OK klikken, verschijnt een tweede melding met de vraag of we de resterende foutmeldingen willen onderdrukken. We kiezen ja, maar merken daarbij gelijk op dat bepaalde typen foutmeldingen niet onderdrukt kunnen worden en dus veel meldingen kunnen veroorzaken. De plakfouten worden gelogd. Je vindt de plakfouten terug in het onderhoudsscherm op de Report en Tools ribben. Je zou de plakfouten zelfs kunnen openen, corrigeren en daarna opnieuw kunnen kopiëren en plakken. We gaan nu laten zien hoe je met dat commando Replace All snel een grote hoeveelheid gegevens kunt bewerken. Met Replace All kunnen twee verschillende acties worden uitgevoerd. Allereerst kan de waarde van één of meerdere kolommen omlaag worden gekopieerd. Je kunt ook een Replace All actie achteraf niet ongedaan maken. De Replace All actie is geslaagd. Ten tweede kan met de Replace All een opvolgende reeks waarden in een kolom worden gekopieerd. Dat zal gebeuren als de bovenste twee waarden van de kolom al een opvolgend nummer hebben.
In dit voorbeeld hebben we nummers van apparaten gewijzigd. Het nummer van een apparaat noemen we een sleutelveld. Een sleutelveld is een unieke identificatie van een object. Andere objecten die een relatie hebben met dit object, doen dat door middel van een verwijzing naar het sleutelveld. Het veranderen van een sleutelveld betekent dat Pace alle verwijzingen naar dit veld moet bijwerken. We noemen dit mechanisme cascaderen. We gaan dit demonstreren met apparaat 700B1. Je ziet dat er gerelateerde objecten zijn. Er is een kabel met het apparaat verbonden, en bij het apparaat hoort ook een document. Op het eigenschappenblad van de kabel zie je de verwijzing naar apparaat 700B1. Ook op het eigenschappenblad van het document zie je de verwijzing naar dat apparaat. We gaan nu naar het eigenschappenblad van apparaat 700B1. We veranderen het nummer naar B9. Als we de inhoud van de navigator verversen, dan verdwijnt apparaat 700B1 en verschijnt het hernoemde apparaat 700B9. Je ziet dat er gerelateerde objecten er nog steeds zijn. Op het eigenschappenblad van de kabel zie je dat de verwijzing is aangepast naar apparaat 700B9. Ook op het eigenschappenblad van het document zie je de verwijzing naar dat apparaat. Let op, deze cascadeerbewerking kan niet worden uitgevoerd zonder autorisatie voor het bewerken van apparaten, kabels en documenten. We gaan terug naar de apparaten in systeem 800 om de eerder geplakte rijen weer te verwijderen. We zouden de toegevoegde rijen kunnen selecteren en op de delete-toets kunnen klikken. Maar misschien herinner je nog de vorige Pace videotutorial. We legden uit dat eventuele onderliggende objecten niet zullen worden verwijderd, en dat hierdoor het verwijderen mogelijk wordt verhinderd. In dit specifieke geval zijn er nog geen onderliggende objecten nagemaakt, maar desondanks willen we graag deze alternatieve methode demonstreren. In de vorige Pace videotutorial zag je dat je met een remove commando in het snelmenu van de navigator losse objecten, inclusief bepaalde onderliggende objecten, kunt verwijderen. Voor het verwijderen van meerdere objecten, inclusief bepaalde onderliggende objecten, hebben we het clear commando. Dit commando vind je in het snelmenu van folders in de navigator. Belangrijk om te weten bij het gebruik van alle functies op Pace folders is, dat de functies altijd betrekking hebben op alle getoonde rijen in de folder, ongeacht of de rijen geselecteerd zijn of niet. Wil je bepaalde rijen uitsluiten, dan moet je eerst een filter instellen. In dit geval willen we de apparaten, die voorafgaand aan onze plakactie al bestonden, niet verwijderen. We zouden de rijen die we zojuist hebben toegevoegd, kunnen uitfilteren op basis van de datum waarop de rij is aangemaakt. De kolom met de aanmaakdatum is echter standaard verborgen in het gegevensblad. We zouden daarom kunnen kiezen voor het geavanceerde filter. Maar ik vind het makkelijker om de kolom met de aanmaakdatum zichtbaar te maken, en daarna het tekstfilter toe te passen. Met het snelmenu op de kolomkoppen kiezen we het commando Unhide Fields, en zetten het vinkje aan, bij aanmaakdatum. We dubbelklikken op de scheiding van de kolomkop, om de gegevens passend te maken. Daarna stellen we op deze kolom een datumfilter in op vandaag. De selectie is nu juist. We klikken op Clear in het snelmenu van de navigator. Als we het datumfilter opheffen, dan zien we dat de apparaten, die voorafgaand aan onze plakactie al bestonden, niet verwijderd zijn. Ten slotte, bedankt voor het kijken naar deze Pace videotutorial.
Je hebt nu een aantal hulpmiddelen gezien waarmee je in één klap meerdere rijen in Pace kan toevoegen, veranderen en verwijderen. Je kan dergelijke bewerkingen achteraf niet ongedaan maken. Let dus goed op, en zorg dus dat je vooraf een juiste selectie hebt gemaakt.